De frontzanger van Kane wordt binnenkort voor de derde keer papa. Familieacteurs samelen muziekinstrumenten in voor Music Fund. Ingeborg sluit samen met Tilij van den Broek haar theatershow Laat Me Zingen af. In de komende 5 minuten breng ik je weer up to date. Dinant Woesthoff, de frontzanger van Kane, wordt binnenkort voor de derde keer papa. Zijn Britse vrouw Lucy Hopkins bevalt normaal gezien in het najaar van hun kindje. De twee kregen in 2006 een zoon, Jimmy Frank. In 2003 werd Dinants eerste zoon geboren, Dean Mary. Maar de moeder stierf 7 maanden later aan borstkanker. De kinderen kunnen in ieder geval rekenen op een prima opvoeding. Hun papa werd namelijk vorige week nog door het blad Mama uitgeroepen tot beste vader van het jaar. Vandaag trekt er een container volgeladen met muziekinstrumenten richting Kinshasa. Dat dankzij Music Fund en 4 acteurs uit familie. Wij namen gisteren een kijkje bij het inladen van de vracht. Het is eigenlijk een verhaallijn geworden in familie, die dan uiteindelijk in het echt ook gebeurd is. Je mocht nog altijd instrumenten binnenbrengen en degene die... Heel gek, ik kan dat nog altijd heel moeilijk vatten dat zo mooi is overgelopen. Maar dat kwam eigenlijk door Sacha. Maarten Goffin, en die kwam met dat idee af toen dat wij in het ziekenhuis lagen. En ik ben er helemaal mee meegegaan. En dan is er een echte organisatie opgesprongen. Die hadden dat gezien en die hadden zoiets van: hé, jullie doen wat wij doen. En wij hadden zoiets van: hé, jullie doen wat wij nu doen. Dat is helemaal niet op elkaar, dat was nooit de bedoeling geweest of zo. Dat is ineens uitgekomen. En dat is dan heel tof om als acteur uw gezicht te laten zien, om zo het een beetje. Grootser te maken, mediagewijs, is heel plezant. C+ als acteur bereikt een zeer groot publiek door in de soap mee te spelen. Dus waarom dan zo'n project niet ondersteunen? Dus wij vinden het heel belangrijk, omdat we toch een beetje een gezicht zijn van, en met vele anderen uiteraard, kan je alleen maar zeggen van die projecten die moeten ook aan bod komen voor het grote publiek. Wel, maar ik denk dan vooral dat ik het nu even over Guillaume de Vos wil hebben. Hij heeft ook de grote oproep gedaan op VTM voor de inzameling van instrumenten. En waarom denk ik dat dat belangrijk is dat Guillaume dat heeft gedaan? Omdat hij een zeer geliefd personage is uit familie. Omdat er zeer veel mensen kijken. En omdat je op die manier gewoon een veel grotere doelgroep bereikt. En ik denk wel dat dat daarom belangrijk is geweest. Dat wij hier aan meewerkten. Zondagmiddag brengt Ingeborg een van de laatste opvoeringen van haar theatershow Laat Me Zingen over de liefde. Dat doet ze in cultuurcentrum Zwanenberg in Heist op den Berg. Reeds 3 succesvolle seizoenen bracht Ingeborg de show in Vlaamse culturele centra. En nu valt het doek in schoonheid. Dat doet ze samen met Tilij van den Broek, de vaste pianiste van Helmut Lotti en Praga Khan. En ons alle bekend ook van haar deelname aan The Designers. Ticketinfo voor de show vind je op onze website anne.be. Vandaag zitten we weer met enkele bekende feestvarkens. Zangeres Sarah wordt 29, politicus en ster op de dansvloer Wouter van Bellingen 38 en politicus Mieke Vogels wordt vandaag 56. Sarah was onlangs bij ons te gast met een unplugged sessie. Je ziet haar optreden zaterdag omstreeks 8 uur 's avonds op Anne. Als voorproefje sluiten we vandaag af met haar onsterfelijke nummer True Love Is Tough. Cause I can't get enough. True love is tough.